Chantal, tegenwoordig zie je bij tankstations van die mooie wasmachines staan. Ja, fantastisch. Ja. Om je dekbed in te wassen of nou ja, wat je ook meeneemt achter in je auto naar een tankstation, was het. Ja. Maar laat alsjeblieft je paardendekens thuis. Onze wasmachines zijn beveiligd. Ja. Die kunnen een max piek hebben van 40 graden. Ja. In zijn programma. En waarom is dat, die 40 graden? Je wil niet dat je deken te warm gewassen wordt, want dan gaat je ook je waterdichte coat in die rubberen laag, die kan dat niet aan. Het is gewoon max 40 graden en warmer niet. En dan blijft die intact en beschadig je hem niet. Ja. De programma's die wij erin hebben staan, max 40 graden. In praktijk is het water dan niet warmer als 36 graden. Dus dat is gewoon helemaal beveiligd. En zover wij in ieder geval weten, bij pompstations, daar kan alles in gewassen worden. En de theorie is natuurlijk gewoon hoe warmer het water, hoe sneller het wasgoed schoon is. Ja. En het zijn natuurlijk vrij korte wasprogramma's. Dus het hele wasprogramma door wordt jouw water verwarrend. Ja. Nou, dat wil je ook gewoon niet. Je wil één keer dat jouw deken goed met warm water gewassen wordt. En na spoelen gebeurt gewoon koud water. Okay. En bij een pompstation is jouw hele programma verwarmd. Ja. Dus, en of ze beveiligd zijn, dat weet ik niet. Als ze een piekspanning krijgen, dan kan het water te heet worden. Ja. Ja. Met alle gevolgen van dien. Ja, dus als je een kwalitatief goede deken hebt en je wil hem, dus een deken speciaal voor jouw paard, die je paard moet beschermen tegen alle weersinvloeden, lekker warm moet zijn. Ja, als je daar ook nog lang plezier van wilt houden, denk even goed na hoe en waar je hem laat wassen. Dankjewel, Chantal. Alsjeblieft.